is toch echt fantastisch. Wat hebben hier moderne dingen in de Oerijn om dat dan, hè? Oh, daar ben ik onder het ding. Hebben hier moderne dingen en maar bevriend praten. Nou, ik wil even zeggen, ik als Grunninger praat je Fries en ik vind het ook zo leuk om jullie hierheen te gaan. Want Ernst Langhout die speelt mooi mondharmonica, gitaar en die zingt mooi. Daar ben ik wel fan van. Dus dan zit ik voor het moderne ding te praten. En mijn minuut is nog net hier om. Dus Anne, doe het! Oh, dit is nog net hier om en dan mag het al. Nou, ik zal even een mooie iets dan van. Ik ben zo wies, mij oerijn. En als ik vind ik ook zo fijn. De mensen hier hebben altijd plezier. Dat zul je wel aan de kassaman hier.